Ik ben Berend Rombouts, ik ben 23 jaar en ik ben gitarist. Ik speel al 7 jaar gitaar, ik ben op mijn 16e begonnen. Mijn vader is gitaardocent, of was vroeger gitaardocent, dat doet hij nu niet meer. Maar hij heeft heel erg gitaarles gegeven en wel een piano thuis. Dus ik kom uit een redelijk muzikale familie, er was altijd muziek overal en er stond altijd muziek op, veel klassieke muziek ook. Ik zit al 1,5 jaar bij Town of Saints, geloof ik, 1,5 jaar, iets langer. Ik ben daar via de drummer bijgekomen. En ja, sindsdien is het heel snel gegaan. Toen ik net bij Town of Saints kwam, een maand later gingen we alweer de studio in en een plaat opnemen. Een paar maanden geleden hebben we weer een tour gedaan. Toen zijn we in Duitsland begonnen en even denken hoor, Duitsland, Oostenrijk, Hongarije, Italië en toen weer terug naar huis. En daarna 3 shows in Nederland gespeeld in toffe clubs. Een heel opmerkelijk verhaal vond ik, dat is toen we speelden in Veszprém, dat is in Hongarije. Dat is een 4-daags straatfestival, waar je dus hele grote podia hebt, echt gewoon dikke festivalpodia en wat kleinere podia. En dat duurt 4 dagen en we hebben elke dag daar gespeeld. 2 keer op hele kleine podia, waar we een soort country set deden. En 2 keer op echt gewoon grote festivalpodia. En die mensen, het hele plein stond gewoon elke keer vol. Gewoon overal mensen, dat is heel gaaf, die springen en gillen en doen. That's how you remember it. En Town of Saints wordt daar op straat herkend, dat is ook heel vreemd. Daar vindt iedereen je helemaal fantastisch en als je dan in Nederland komt, dan ben je gewoon weer Berend Rombouts en dan ken je de mensen die je kent, meer niet. Ja, verder studeer ik zelf heel veel, gewoon om te zorgen dat ik een beetje up-to-date blijf en dat ik niet een ouderwetse saaie gitarist word. Ik probeer nieuwe dingen uit. Ik geef gitaarles. Wat op dit moment het grootste gedeelte van mijn inkomen is. Dat doe ik in Leeuwarden bij Gitaarinstituut Friesland en in Dieverbrugge bij Muziekcentrum Westerveld. En dat vind ik hartstikke leuk, dat is ook een hele fijne afwisseling. Ik zit sinds kort bij Big Band Friesland, dat is een big band. We repeteren hier in Leeuwarden met 19 man, inclusief dirigent. En ja, daar spelen we heel veel jazzstukken mee en dat is voor mij op het moment heel erg leerzaam, omdat daar heel veel theorie in wordt toegepast. Dus het is net even wat moeilijker dan doorsnee popliedjes. Ja, het is een aparte formaat die in een big band spelen, dus je moet gewoon heel erg goed opletten. Je hebt dirigent, je hebt je muziek natuurlijk. En we moeten natuurlijk ook allemaal zo om te kijken, want je bent aan het lezen. Ondertussen moet je op de dirigent letten en ondertussen ook op de drummer, dat je niet versneld vertraagt. Dus dat is eigenlijk gewoon een soort. Het is hele toffe muziek en daarnaast is het ook gewoon een soort van theoretisch puzzeltje wat je op moet lossen. Dus dat maakt het wel heel erg interessant. Nou, ik heb die kan ik wel even bijpakken. Dat is een oude gitaar van mijn vader. Wacht even, pak ik even. Dat is deze. En mijn vader heeft hier zijn hele conservatoriumperiode op gespeeld, maar zoals je ziet zitten er allemaal echt, ja, hier ook echt een gigantische scheur. Maar mijn vader is linkshandig en ik zou deze ooit nog wel een keertje graag laten reviseren. Want dan heb ik echt een gitaar waar mijn vader heel veel op heeft gespeeld. En dan heb ik die ook en dan is het echt een soort familie-erfstuk
Dat zou ik wel gaaf vinden als ik deze weer speelbaar kon krijgen. Want als ik de snaren span, dan scheurt dit hele ding waarschijnlijk nog verder uit. En dan ben ik de lul. En daarnaast wil ik... Oh, dat klinkt niet. Ik ga hem niet aanspannen, want dan stopt hij ermee. Mijn grootste uitdaging is dat ik op een gegeven moment gewoon een mooi huis heb en dat ik mezelf op een fatsoenlijke manier kan onderhouden van de muziek. Maar dat zou ik wel heel gaaf vinden, de wereld zien met mijn werk. Dat lijkt me wel heel gaaf. Dus dat ik veel op tournee ga, veel mag reizen en veel mensen ontmoeten in het buitenland. En dat soort dingen.